Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6. Welkom bij dit examen van 2023. Vraag 4 van tijdvak 1. Ponentia. Als gevolg van de nieuwe staatsregeling van 1936 werden de maatschappelijke bovenlagen uitgenodigd tot politieke participatie, maar de onderlagen van de bevolking waren er niet bij betrokken. Explica e ponentia aquí. Leg deze stelling uit. Wat zien we hier? Ik lees het eventjes. De toegenomen mate van zelfbestuur moest tot uitdrukking komen in de volgende twee wijzigingen. 1. De koloniale raad werd vervangen door gedeeltelijk gekozen staten. Dus ze werden gekozen, maar niet door iedereen. Solamente en de homo riba certo entrada tabetin magdi vota. Alleen mannen boven een bepaald inkomen mochten stemmen. 10 van de 15 statenleden werden voortaan gekozen door mannen boven de 25 jaar, die een bepaalde som belasting of census betaalden. Men noemt het ook wel censuskiesrecht. Dus nog één keer in het papiaments. Solamente en de homo ricerto entrada tabetin magdi vota. 5 dia di 5 miembro non van de staten in tempo E a worden nombrar pa governador. Dat vinden we op bladzijde 12 van je examen katern staatsinrichting. Dus we zien de blanco protestanten, 25 jaar en ouder, mochten vanwege het censuskiesrecht mochten stemmen. Een elite, dus solamente en de homo riba certo entrada, tabetin magdi vota. Nog steeds met het censuskiesrecht. 10 van de 15 leden, 5 van de 15 leden mio, 5 di 5 miembro non, in tempo E worden nombrar pa governador. Dus 5 van de 15 leden werden benoemd door de gouverneur. Dus de gouverneur benoemde de overige 5 leden van de staten. 1 daarvan was altijd in dienst van de Shell. Dus op bladzijde 12 kun je dit vinden. 1 daarvan was altijd in dienst van de Shell. En dit zorgde voor een subklasse sociaal no a participar en politica. En de meerderheid, een majoria paesakita Afro-Curaçaoanan. De meerderheid van deze waren Afro-Curaçaonaars. Dus de gouverneur hield heel veel macht. Plus er was censuskiesrecht voor de mannen boven 25 jaar. Ik hoop dat het een duidelijk filmpje was. Ayo, die take it out.